julle. Dan moet jullie zo even zo wat ik is maar. Wie is mijne? Zo julle. Welke ben jullie zo? Zoals het taco. Dit is wel. Zakkie. Nee. Is het 3 keer vooruit onze genees? Toch niet. Om te lachen. Ik heb 3 keer in ons kant gedaan. En dan heb ik 2 keer de slag in gekregen. Ik heb 1 keer. Seawater. 1 keer de recht in gekregen. Ik heb 1 keer Ik seawater. heb sea salt gekregen. Ik heb zo met jou sea salt gekregen. Nu krijg ik mushroom. En toen krijg ik ice cream. Ik heb jij zo'n sea salt gekregen. En het achter zo'n ice cream gekregen. En mushroom nog eens. Dit is unlucky. Nee, nou laat je. Oké, maar in ieder geval. Ja, mushroom was mij wat zeggen was, want ik heb van die sea salt nog eens Spijt gehaald. me. Ja, wonderlijk. Oké, peach curry. Oké, ja. Ik doe curry. Ik love curry. 3, 2, 1. Je mag niet meer. Ik mag. 3, 2, 1. Peach. Peach. Ik heb curry gezocht. Oh, nice. Oranje. Nou. Oké, ik heb op geel geland. Groen. Ja, wonderlijk. Kiwi of sea salt. Ik ga die in. Dus mag ze proberen. Moet kijken. Ik heb dit keer al die sea salt gekregen. Wel ga ik het nog niet met een geprobeerd. Mijn was in mijn mond. Give me this. Give me Oh, die video. Kijk jullie. Gaan mij naar proef. Ik heb een website reacties gehad. Pakje. Up, down, funky hop. Wat doe jij? Zie je elkaar. Oké. Wie speelt nou? Bye. Het gaat een pot vrienden.